dezelfde klokkenbord. Toch bleef een o. Oh, als de titel titels was, dan had de weet iets af. Wie waren dan de titelnationen? Als ik was wat. Wie heb ik en de tien te verleden? Want de kruisje tegen maar door. Laat dan het en vroeg weer hoe te veren. Wie over in als straks vooruit gesloten, dan weten wie beslist. Dat wie hebben genoten en ik zou hebben mis. Hartstikke idee.